mensen. Je hebt een toets. Die moet je leren. Maar dat doe je niet. Je vangt het leren door gamen. Eigenlijk kun je beter eerst toets leren en daarna gamen. Wacht. Nee, wacht. Dit. Vertel dan heeft geen zin. Kijk maar gewoon dit filmpje. Hey, gast. Kom maar, stil, ik heb vrij trap. Kut! Had je morgen niet 4 toetsen? 4? Ik meen dat ik 3 had. Maar ik weet het nog beter dan jou. Dus? Maar je mag niet de repetitie? Ja, volgens mij wel ja. Nou ja, dan weet ik het ook beter dan jou, hè? Wat doe je mee? Nee, ik heb nog huiswerk te doen. Gast! Ja? Ik heb 4 voor 13, man. 4 voor 13? What the fuck? Kijk. Bedankt, man. Welk team ben jij, man? Barça. Oké, dan ben ik bij je moeitje. En ze gingen nog lang en gelukkig totdat ze bleef zitten op school. En herken je dit? Dat je lekker zit te gamen en dan in één keer je vader binnenkomt? Toen! Wat doe jij hier? Gamen? Alweer? Met dit weer? Je moet lekker buiten gaan spelen nu hoor. Vind ik het echt niet leuk. Echt niet. Het ligt allemaal sneeuw, man. Een witte kleding. Een muts. Michel, pap, weet je wel dat het zomer is? Je ziet er niet uit. En je hebt ook nog een korte broek aan met een warme jas. Het klopt echt niet, pap. Echt niet. Is het zomer? Oh, dan ga je toch lekker even in de zandbak spelen of zo. Maar niet die zitten gamen hoor, dat vind ik niet oké. Pap, we hebben al geen jaar een zandbak meer. Hoe kom je daar nou in één keer op? Oh. Ga dan je kamer maar even een beetje bijpoetsen en zo. En het bed. Maak je bed maar even op, jongen. Het ziet er niet uit. Echt. Wat doe ik aan mijn snoep? Dat is mijn snoep. Oh, meteen, jong. Dat is mijn snoep. Pap, ik heb mijn kamer gisteren opgeruimd. Het zaad ziet er hartstikke netjes uit. En mijn bed, nou ja, die heb je zo opgemaakt. Kijk, zo. Weet je zo, nou ja. Ziet er perfect uit. En dat is trouwens mijn snoep. Die heb ik van vrienden gekregen. Oh. Maar dat was wel mijn snoep. Dat weet ik zeker. Juist. Dit was de video. Vond je hem leuk? Abonneer dan even. Thumbs up. Volg dan mijn favorieten. En deel met iedereen die je kent. En dan zie ik wel de volgende keer. Hadi nu mensen.